Eind 2020 kwam het bekende dwarfscafé De Boente Bok in Liussus in de verkeer nadat oud-eigenaar Gerrit Haaksma beslet op te houden. Zij is hechte vriend, ben benauwd voor het verlies van het café en kochten het met elkaar. Na 2 in plan meidje en renoveerje, wie joet dan lang omlet de weropening. We zijn eerst gewoon iepen, want we kochten zoals ik zei in coronatijd. We wisten niet wanneer we iepen mochten. Dus we hebben eerst gewoon vanuit de huidige situatie, de toenmalige situatie, hebben we de bar weer iepen en toen we in juni weer iepen mochten. Gaan we zelf om de beurt achter de bar staan en van daar ben we staren gewoon op zoek naar hoe we dit doen. En hebben we enthousiasteling vonden die vroeger achter de bar wonen en de snackbar hier houden wonen omdat vroeger wat meer de belasting was. En daarvoor plan maatje wat willen we dan doen en vervolgens daar mooi op subsidies krijgen. Uiteindelijk gingen we eind 2022 alle financiën rond en konden we uiteindelijk maar de verbouwing. En dat is nu krijgelijk compleet al rond te slagen, dus dat is ongeveer het traject. 2 Jelien wien de 6 kameraden voor doel op ziek te gaan naar een uitbater, zodat ze zelf als klant bij het café blijven kon. Doch hebben we zien na lang oerlist besletten het oors in te filmen. En we realiseerden toen eigenlijk, dan ben we het stuurrek kwijt. Want een uitbater had natuurlijk zijn rug dan als huurder. En uiteindelijk hebben we gekozen voor een format waarbij we vrijwilligers vonden, had die voor ons achter de bar in de snackbar. En dat is nu Salvador en wij hebben gewoon de dagelijkse bestuur. En dat past dus goed. Dan ben we zelf baas en daar zullen wij een goede taak met te meren. De dwarsgenoten konden dan ook net wachten ons het café werd bezieken kon. En dat in stijl van Jeren Lien. De boetenskiel is wel redelijk verloren, want we gaan echt veranderd naar het historische beeld. Hij wie boeten op verven en er zit een oude dakpan op, net met het originele werk. Dus we boeten er wel rigoureus, had een oude beeldkring, maar van Ben, met name het bargedeelte, hebben we alles intact laten. Wel betonvleren erin en de boel isoleerd. Maar de uitstraling en de kleuren op de wanden, et cetera, hebben we alle gelijk houden. Ja, dat is voor ons wel een voorwaarde om dezelfde sfeer te houden.